is er bij, jong? De brave boevakkers Giel en Frans vingen bij een verboeing van de Wildesche Sint-Gertrudeskerk een koker in de moer en vroegen zich af wat erin zit. Wie het weergeit, wordt te zien in terug. Een avondvullend, zinderend theaterstuk ter gelegenheid van het 750-jarig parochiejubileum. Die kerk heeft ze niet aan mijn werk geboet met al die materialen die ze toen op die... Wat is joh? Hier zit je de moer. Nou, eens kijken. Hé? Dat zijn allemaal dat, je gaat je weet zo. Dat kijkt van wat het is. Rustig man, rustig. Je zit. Je zit je ingewetseld. En hè? Misschien is het wel geld. Dat zou chic zijn. Rustig. Ja. Hazen. Bino, en? Ik geloof niet koken als je gaat. En dat is... Wat hebben we dan hier? Een koker. Ja, dat zie ik ook wel. Ja, wat zou dat wel niet zien? Nou, weet je wel eens, zit je erop? Ja, er zijn 2 letteren op. Een H en een I. Een H en een I. Een H en een I. Meer dan 2000 toeschouwers zogen wie Hoofwilder zich in 3 dagen tijd ten beste goof in toneelspelen, muziek maken en allerlei onnoemelijke klussen achter de schermen. Een apotheose van 1,5 jaar voorbereiding. In het stuk komen allerlei Wildesche verhalen en mythen aan bod. En om het uit te kunnen voeren wordt medewerking nodig van diverse verenigingen uit het Beerdorp. Tekstschrijver Tom Offermans over het uiteindelijke resultaat. Het is 10 keer zo groot geworden als dat ik me voorgesteld heb. En dat komt omdat gedurende de repetities hebben de spelers hun eigen ding aan toe kunnen voegen. Die spelers hebben een rol eigen gemaakt, hun eigen fantasie toegevoegd. We hebben een geweldige regisseur, Natasha Derks, die heeft geweldige ideeën om de sketches zoals ik ze geschreven heb, toch te verbeteren en hun dingen aan toe te voegen, waardoor het nog veel beter is geworden dan ik ooit eigenlijk durfde denken. In Trui is er ook veel aandacht voor muziek en wordt er gezongen. Bij binnenkomst heeft u een programmaboekje ontvangen. Daarin staan de teksten van de liedjes. Dus zou u het leuk vinden om mee te zingen? Kijk dan vooral een boekje. Zit het dik soms net tegen, drink een op ons. Wees maar niet zo bang dat het echt te veel kost. Verzorgen voor warmte, verzorgen voor dicht. Die sterke verhalen, we weten of ze moet zijn. Verzin toch maar onder ons in Café Trui. Zijn er vragen van tevoren over scène 15? On your marks. Op uw plaats, alstublieft. Natasha Derks wordt de regisseur. Zij zoog Trui als een uitdaging om als, zeg maar, Hollandse een stuk te regisseren in het dialect. Niet koekeloer of... Het is nu een puinhoop, maar dat hoort erbij. Ja, het is nu het moment dat ik als regisseur zeg, oké, nu is het van jullie. En dan zie je heel veel onzekerheid en denken van, oh, hoe moet het? Maar dat is goed. Dan gaan mensen het zelf oplossen. Ja. Is dat het zelfoplossend vermogen van de mensen testen? Ja, dat gaat goed. Dat komt goed. Ja, ik ken dit. Je ziet mensen zoeken en het is voor het eerst dat je het echt helemaal zelf moet doen zonder begeleiding. Zonder dat iemand het coacht of zonder de kapitein op het schip. En het moet ook, want mensen moeten ook onafhankelijk van een regisseur, van een team zelf kunnen spelen. Ja. Wat heb je ervaren in die afgelopen tijd dat jullie met het stuk bezig zijn? De inzet, de welwillendheid, de vreugde, het plezier, de overgave. Van mensen die toch nog nooit gespeeld hebben. Het totaal, hoe geslaagd het is en hoe bijzonder het is dat mensen de handen in elkaar slaan en met elkaar dit voor elkaar krijgen. Dat heeft me nou niet verbaasd, omdat ik daarin geloof dat dat kan.
Maar het raakt me, het ontroert me, het maakt me gelukkig. Dat ik denk, ja, mooi, dit hoort in het leven. Ja. Wat heeft het teweeggebracht in het dorp volgens jou? Het gonst. Het is een soort bijenkorf. Voor mijzelf, ik vind het heel leuk, want ik woon hier nou 9 jaar geloof ik. En normaal fietste ik vrij anoniem naar de slager en de bakker. En nu op dat kleine stukje dat ik moet fietsen, is het hoi, hoi. En voor mezelf denk ik, oh heerlijk, ik woon in een dorp. En wat ik met mensen zo zie en hoor, is dat mensen het heel prettig vinden dat ze deel uitmaken van een gemeenschap nu. En dat moeten jullie je allemaal voornemen, want gisteren was een succes, maar op een succes mag je nooit voortvaren, want dan gaat de voorstelling dood. Je moet hem spelen alsof het je eerste is. Het publiek, je moet dat het publiek ook gunnen, een eerste voorstelling. Een van de doelen die de organisatie van het parochiefeest wil bereiken, wordt het versterken van het wijgevoel. Achter de schermen is dat in ieder geval al geluk als iedereen bij jij is voor de nieuwige pep-talk van de regisseur Natasha Derks. Dan mislukt hij. Dat is echt de moeilijkste voorstelling om te spelen, de tweede. Dus wat ik jullie vraag is om extra alert te zijn op jullie discipline, backstage en heel erg alert te zijn op dat je nog steeds jezelf enorm moet inzetten om een voorstelling te spelen. Ja, even voorstellen, Cor Schmitz is de naam. Politieagent die. Ja, ik ben van het gezag. Je moet kijken dat je alles goed komt. Het is nog gaat gaan hier in dat dorp. Je hebt niet toevallig het van die kinderen gezien. Zo groot, allerhande maten. Nee. Nee. Er zat er niks van. Ik kom net van de Pikkelzingen af. Via de Mulegat. Kom ik hier, ben nog bij de Spar geweest trouwens. En ik in de auto van ik bij de Spar staan. Het is een parkeerschief. Gingen! Dat is jammer. Kom maar veilig helpen. 4 minuten op 12 ben ik niet zo door. Ja, dat is fijn. Serieus. En dan flink innen natuurlijk. En dat vind ik heel erg fijn. Kijken, dingen bekenden zijn. Wie van Boken zie? Dat dingen van Boken aangaat in het Langveld. Even hoe het daar, geweldig. Maar geen kinderen gezien. Neem eens. Snap er niks van. Wie zeg je? Waar bleef? Achter mij. Kind, je komt toch juist binnen. Achter mij. Politieagent, heb je de badjes gevangen? Nou, de badjes willen wat het is. Het is namelijk zo, ik ben eigenlijk niet de echte politieagent. Ik ben wel een politieagent, maar ik ben eigenlijk de kindervriend van de kinderen. En de kinderen weten dat natuurlijk, en daarvoor doen die kinderen natuurlijk dat ook wat ze doen. Kort, blauwsnor en zo gaat allemaal. Maar vangen doen ik ze niet. Nee, zo'n vuurse leeft die kinderen. Het zijn wel badjes, leurissen, wie ze dat hier willen zeggen. En meidjes, maar heel leuk, echt gewoon geweldig, geweldige kinderen. Kort blauwsnor, eigenlijk is het er Huipje Spaar, hè? Dat je neemt mij steeds. Volgens mij is steeds rollen op die lief geschreven, hè? Ja, ik denk dat veel rollen zijn geschreven op bepaalde lui. En ik probeer gewoon dat te doen wat me het beste lijkt. En dat is eigenlijk ja, toneel op de bühne staan. En dat is ja, wat ik ben eigenlijk, wat ik doe, wat ik het liefste doe. Dat is ja, lui gelukkig maken in principe. Het is spannend, dus de tekst zit wel erin, dus ik hoop dat het allemaal goed gaat. Daar heb ik ook eerlijk gezegd alle vertrouwen in, moet ik zeggen. Joh. Heb je spaas aan wat ze deed? Ik vind het heerlijk om te doen. Ik vind het echt heerlijk om te doen. In het begin dacht ik de eerste keer van, hoe ben ik aan Begoos? En nu zeg ik van, het is geweldig. Dus ik ben blij dat ik hier aan mee moet doen en kind doen. En nou, het is een happening. Het werd een happening en het is een happening. Weet je wat we ons moeten doen? We moeten ook applauderen. Jansen hoor. Dat kind ons vast gaat meer vertellen over een koker en een kerkboer. Vind ons een heel goed idee, vandig. We hoeven dat niet te vertellen tot daar veel geld in zit. Dat hoeft
niet te weten. Nee, inderdaad. Ik ga nog hoor! Wat had ik toch hoe? Ja, ga nog hoor! Ik zal iemand maar eten doen. Man, Kom maar, wie had ik toch weer niet? Man, jong. Kijk eens, meneer Pastoor. Alsjeblieft, laat hem eens maken. Merci. Lekker? Laat de fles helemaal stoom. Bent je het zeker? Ik maak wel streepjes op de fles, ja. Kom maar. Zet maar. Alsjeblieft. Dank je. De toeschouwers maakten in het stuk kennis met historische Wildische figuren, zoals de bestuur Steinbusch en schrijver Anton Kolen. Allemaal te gast in Café Trug, die uitbaatster Irma. Een glansrol, gespeeld door Ingrid Korte. Jij bent het voorbeeld van de zegen van de goedheid, mijn Irma. Hier, in dit dorp aan de rivier, wil ik graag een drankje van jou nuttigen. Meneer Kolen, hoe gênant van u. Ingrid, heb je ervaring met toneelspelen? Nee, niet erg. Is dit een eerste echte rol? Jazeker, ja. En meteen een flinke, ja. Zeg maar, wat hebben we gevonden? Anne? Deze koker. Ingemetseld in de kerk. Geen idee wat het is. Ja, ik denk in de koker. En kunt hij uit de kerk, moer? Ja, meneer Pastoor. Uit Oostkerk, moer? Ja, uit Oostkerk, moer. Ja, dus zij is niet van niks hier achter de bar, de beste barjuffrouw in het stuk. Wat heb ik dan besleten om met te doen? Ik ben naar de informatieavond geweest en het was zo professioneel. Allemaal opgezet en in principe wou mijn dochter hier met doen. En ze zoekde lui voor achter de schermen en voor de schermen en figuranten en dergelijke. Ik denk, nou, ik wil het zeker een deel van uitmaken. Ja, en wie de masterclass was geweest, wordt gevraagd of ik de rol van Irma wou spelen. En daar was ik in eerste instantie wel heel erg van geschrokken, maar ja, de ego is gestreeld en dan zeg ze ja. En het is super leuk om te doen. Ik ben toch wel een beetje jaloers op dat Irmgard van de Hendrik. Die heeft het zich toch maar goed bekeken en ik Irma. Ik zit hier maar tot op eng vandaag in een dorpskoffie. Hoe blijft mijn redder dan? Hoe blijft mijn held? Hoe blijft mijn prins op een witte paard? Hoe pist het dan? Nu kijk toch wat het is weinig zo, jij. Hoe pist het dan? Hoe komt het zo dat je zo artistiek bent? Nou, vooral van mijn moeder, want die is ook pianolerares en heeft ook conservatorium en zo gedaan. Maar ik vind het ook wel leuk om te doen. Hoe lang zijn jullie nou al bezig voor dat stuk van Trug? Oh, dan, volgens mij al 2 maanden, dus dat is eigenlijk al vrij lang. Zit! Hoe gaan wij te vinden nog altijd niet wat die koker is? Dat kan ik echt niet hebben. Toch toch niet zo opgefokt, man. Ik heb je de kerk gepost. Maar die bouwvakkers doen dus echt niks de hele dag. Alleen gaat fluiten naar vrouw nu. En welke rol speel je precies? Ik speel een bendeleider, dus we hebben een bende en dat zijn een stuk of 5 leiders. En dan moet je dus de hele wielerie eigenlijk veroveren. Je bent een echte Wildische jong, zoals ze dat zeggen. Hè? Voel je je een beetje thuis in die rol? Ja, ik vind het echt heel leuk. Waarom? Gewoon... je mag doen en laten wat je zelf wilt. En ik mag ook chips eten en zo, dus het komt allemaal helemaal goed. Het is toch eenmaal zo, hier, het is toch eenmaal zo. Nee, hier was het hebben. Wat voor alles zo is het hebben. Zeg, Irma, we willen toch eens weten wie dat met die kerk in zijn. Ja, waar ik hier.
Als je een stuk nu bekijkt, nu het op de planken staat. Wat is volgens dich het meest schoonste stukje wat we te zien hebben? Ik denk dat het moment is van Achter die venster. Dat is een liedje waarbij een klein meisje gaat zingen met een oudere mevrouw. Dat de eenzaamheid van de huidige maatschappij weergeeft. Dat lui heel eenzaam en alleen, de oudere bevolking vooral, op een kamer zit, vergeten wordt. Dus dat is al een kippenvelmoment. En daarna gaat het meteen door in het Gertrudis gedeelte. Hoe in het leven van de Gertrudis gans uitgebeeld wordt met figuren, kleier en vorm. Dus ik denk dat blok vanaf Achter die venster tot aan de pauze, totdat Gertrudis sterft. Dat denk ik dat toch wel een kippenvelmoment zal zijn. Een groot kippenvelmoment. Ik zit naar Melkboord, zijn nu lopen op straat. Ik zie de buurman, zijn hond moet weer een straat. Daar komt de bos samen, weer niks van mijn best, ik zie niks af. Gespiegeld in mijn rood. Ik moet zeggen, ik vind het heel schoon om te doen. Ja. Maar daarna heb ik nog een angerrol. Dus maar dat is ook wel heel leuk om te doen. Met 2 ganse anger dingen eigenlijk. Ja. Succes met je koker. Misschien kan ik er nog wel een leuk verhaaltje aan ophangen. Het zijn helemaal geen leuke grapjes hoor. En al helemaal niet meer van deze tijd. Nou, ja zeg. En hier is de bestelling. Wij van die 2 komen het kortst bij dich? Het kortst bij mij komt de Gertrudis, denk ik. Ja, mezelf ben ik toch wel wat stiller en rustiger, ja. Ja. En Sander tegen is heel erg opgeregen, dat ben ik niet zo. Wat er koken maar nooit geweest. Ik zeg er nog aan hem, waarom kind toen in het gewoon overal met de hang van afblijven? En hoe dan? Wat moet ik nu? Leven hier, wat gaat er mee gaan? Dan zou je die eerst moeten weten wat aan de hand is. Mijn leven stoor. Ik schrik me te platter. En welke van die 2 is het leukste om te spelen? Vind ze alle... Ja, nee, de Gertrudis dan toch wel. Ja, ja. Waarom? Ja, omdat dat toch eigenlijk de Gertrudis 3 in het ganse verhaal. Ja, dan steekt ze dan toch met die kleier en dan heb ze toch meteen een ganz ander gevoel, weet je. Vind ik zelf.
Zeg. Nee, de koker, nee, dat heb ik niet gezien. Wat voor een koker? Ja, we hebben een koker gevonden. Oei, in de kerkboer. Ja, we weten niet, boeres. Ja, misschien zit er wel een met het oud ijzer metgegeven. Och nee, dat zat er niet met onder dames en heren. Ja, We zitten nu in de pauze, dat is eng half heb ze gezien. Wat wordt je indruk tot nu toe? Ja, mijn indruk positief, wat ik al zei. Hè, dat gewoon, ja, ik kies toch een leuk beeld van ook de historie werd erin verwerkt. Allerlei effecten wat ze doen. Het is ja, gewoon echt chic. Ook schoon gezongen, schone muziek erbij. Geweldig, echt geweldig. Want ze ziet wie de luizen hier samenpakken. Want ze ziet wie ze dat allemaal bij elkaar zetten. Een gans jaar ermee bezig zie je en dan ja, is gewoon heel mooi. En als boetestaander, ik ben wel met een wilde smeetje getrouwd, dat wel natuurlijk. Maar wenn ze dan ook de historie zo metkrijgen, ik vind dat heel interessant. Ik vind het wel leuk. Ja. Ja, is dat zo? Meen je dat de historie van Wilder op deze manier groot wordt uitgebeeld? Ik denk van wel, ja. Ja, een hele leuke avond en goed in neergezet. Die van Wilder, die pakken zich nu samen en het is één groep wat zich samenpakt, wat gewoon geweldig is. Dat vindt ze in Gulpen eigenlijk niet 1, 2, 3 vinger. Heerlijk is het. Ik vind het zo geweldig dat ik hier Wilder dat stuk mag kijken. Vooral van vroeger van de kerk, daar wist ik niks van. En ik vind het echt leuk dat ik dat hier vanavond mag beleven. Kan je zich voorstellen wie van jullie aan met hunt? Ja, ik heb gewoon 200 gehad. Hè. Ja. Ja. Wat denk je, wat deed dat met een dorp, want het afgelopen is? Ik geloof dat het er meer bijeenkomen, ja. Ja, dat heel veel deed, ja. Voelt ze dat als toeschouwer, tot een groep staat hecht samenwerkt? Ja, straalt het uit, ja. Ik vind het geweldig wat je gepresteerd hebben. En ja, fantastisch dat de dorp dat gedaan heeft. Samen zien allemaal en zo'n stuk opvuren, vind ik geweldig. Houd je daar van die van Wilder gedacht? Nee, eigenlijk niet. Her name was Lola, she was a showgirl with yellow feathers in her hair and a dress cut down her there. She would merengue. Rita, she was a showgirl, yellow feathers in her hair and everywhere and in this Rico, she had a snowdown. Zo, ja sorry, ja even dat ding. Ja, dat is oude kram, maar goed. Kan ik het naar vuur stellen, mevrouw? Ja, het wordt je het naar vuur, dank je. Zo, stomme knoel. Die Patricia Pai, daar snap ik echt niks van. Oh, Die Patricia Pai! Mijn jot, die kan wel eens wegen de kleine total make-over je broegen van mijn oude Frank. Der Maite Boer. Ach, der Maite Boer, wenn ich da an denk, ich habe mit dem eine Liebesnacht gehabt. Oh, in der Garage bei Rode JC, ich mit der Standtribüne. Oh, was abgeschlossen. Oh, ich da an denk, der schwarze Bart, der schwarze Brill. Ich habe ihm alle Haare aus der Kopf gerupt. Ja, ich war. Zo, wat gaan we doen deze keer? Een lekker vakantiekapseltje. Ja, is goed hoor, doe maar. Ja. Dat doet van dat chique keel. Zo. Nou, ik vond die les best goed een leuk uur. Wat zei ze? Ik vond die Patricia Pai les een leuk best goed uur. Daar zit zo te schreien, ik hoor dich zo ook wel. En het was ja niet Patricia Pai, het was die jekkeschöpf van het Pretty Bracht. Weet je wel, van hey hello, so you're the greatest lover. Hey hello, you're such a sexy thing. Sorry, ik heb een paniek. Sorry, ik ga die maar rustig zetten. Ik los mich even, ja. Nou, is die knook overleden? Wie? Die knook. De knook? Ja, je zegt net dat die knook begraven wordt. Ja. Nee, is dood. Nee, dat is als de rups in het dorp Ja, staan. natuurlijk. En als je... Ja, echt? Ja. En als je aan de fluis trekt, mag je nog een keer. Ja. Ach ja. En er
Er staat ook een scheetboot. Wat staat er? Ach, Een rups, een scheidhuis. Ho, ho. er staat er ook eentje met bukken. Ach ja. Snap er helemaal niks van, maar goed. Even kijken op de planning hier. Oh, goedemorgen Jos. Morgen heer Brand. En wat brengt dich als een vreugde op kantoor? Ja, het zit zo aan. Ik heb me toch aan de hand. Nee, du hebt je aan de hand? Het zit zo aan. Gisteren had een levering weer plaatsgevonden, die café Trui. Ja. Er werd wel in de Wielerdorpschool. Ja, ja. Met Irma ook geen contant geld in huis. Nou zeg, dat is wel vreemd. Dat is helemaal niks verdampt trouwens, vind ik wel vervelend. Nee, het voelt zich nog niet zo prettig te bij jou, het idee. Ja. Maar het had me eens onderpand in zijn koker metgegeven. Weet je wat? Ik ben het er Noordam. Of dat misschien nog het kind opbrengen. Er zit toch gar niks op. Zeg, en zolang wie madame niet betaald heeft, hè, blijft dat ding hier op het bureau staan als prespapier. Ook, ik zie daar alleen, 2 letteren op staan. H en I. Heilige Imperium! Nou, dat kan ze zeggen. Dan blijf je voor even zitten. Even lekker moeten rusten. Heerlijk. Ik heb dat peer nog eens even gedrinken. Hè. Jo, dat heeft er wel verdiend. Die garageprietjes, die kietelen gewoon onder mijn zweep. Oh, en nu? Ja, die vogeltjes. Die fluiten een zwaanste melodie. Speciaal voor ons. Weet je wat ik doe? Wat is het? Ermgaard, weet je wat ik doe? Nee. Ik schenk dich dit prachtige land. Dit land behoort nu aan dich. Hier kennst du die Huisgeboren. Juist, wie sticht dat wilt. Och, stoere ridder van mij. Wat leef, kom hier. Oh, heerlijk. Oh, 14 jaar. Hier, samen wonen. Wie de Romeinen dat al zachten. Vilaren. Oh, wat heerlijk. Wie hebt er het gevonden om met te doen? Erg leuk. Eerst dacht ik van, mijn man heeft me aangemeld. Nee, dat weet ik maar. Nee, maar de eerste keer dat ik er was, ik zat er helemaal in. Dus zat er helemaal in. Dan heb ik hier nog een shutter. Wie vond je het? Ja, leuk. Ja, leuk. Om voor zoveel lugens even op te trainen, hoor. Ja. Ga je ze nu 4 met toneel spelen? Ja, ik denk dat we misschien wel in een echt toneelstuk gaan. Ik vind het echt leuk. Wat ik heel leuk vond, was dat gewoon jong en oud, heel klein kinderen en lui en wilder wat ze eigenlijk gaan niet kost, dat die nu samen
dat ze dat samen vooral met kind neerzetten. En dat bedoel ik niet alleen de spelers, maar ook achter de schermen en verenigingen wat zich dan toch bijpakken. En dan denk ik, ja, dan is het toch geslagen. Zo gaat een wilderkind gebeuren. Ja. Dit even een beetje aan het lied. En op. Ik heb... Ja, er was niet zo ganz gemakkelijk. Maak open! De heeft dingen aangewerkt, de heeft er actueel uit. Dat ding open. Zit er ongeduldig. Maak dat ding open! Ja, ik hou hem open. Ja? En in de koker, Ja? door zout. En als het nu juist de atmosfeer, wie het overkomen met het publiek, het eindresultaat, dat is gewoon geweldig. En ook de reacties van het publiek, dat zijn gewoon lui die zich jankend komen vertellen wie veel het voor hen betekend heeft. Dus dat vind ik wel echt geslaagd. Dus wat dat betreft, het is 10 keer zo goed geworden als dat we ooit hadden durven hopen. Ik had nooit gedacht dat er meneer Brandt zo'n grote kerel was. Nou ja, dat merk je dan nu als hij hier zo steeds. Ik ga wel een bril even afzetten, want het kaltje makkelijker rijdt. Och, tegen is het kaas van. Ja, toch maar. Ik ben het maar. Ja. Er was veel talent hier in Wilder, heb ik begrepen. En hoe heb ik het met eigen oog gezien? En een van die talenten wist ik toch? Ik ben er altijd heel erg bescheiden in, moet ik je eerlijk zeggen. Nou, dat is helemaal niet nodig, want de lui hebben van de genoten. Wie waren het om de hoed te kroepen van een bekende wielrenner? Dat vond ik op zich niet zo lastig. Wat ik veel moeilijker vond was om alles gemobiliseerd te krijgen en iedereen aan de gang te krijgen om wil te weer voor terug aan met te doen. Als ze daar aan bezig is, dan denk ze ja, zo gaat de wieler ook wel mogelijk zijn. En heel veel lui hebben immer gedacht van nou dat is toch verrekt, dat is moeilijk. Maar ik denk dat we allemaal samen toch hebben laten zien dat wanneer ze gewoon doorzet, dat ze heel erg weet kunnen komen. En daar is terug denk ik het resultaat van. En dat past natuurlijk binnen de ganse viering van 750 jaar parochie in Wielre, waar dit een van de hoogtepunten van is. Ik denk zelf dat voor wie gelooft alles mogelijk is. En voor mij persoonlijk betekent dat 2 dingen op de eerste plaats. Als een God gelooft, dan komt ze heel erg wijd in die leven als richtlijn. Maar daarna is ook ergens in geloof dat het mogelijk is om dat woord te maken. Dan, en de zet zo aan door, met zoveel lui achter tegen zoveel lui samen. Ja, dan moest ik kijken wat ze dan kunnen bereiken. Voor mij is een beetje een druimmoed gekomen, eerlijk gezegd. Het zou me niks verbazen als zij op de een of andere manier een vervolg opkomt met deze club lui. Misschien niet zo groot, maar het zou te jammer zijn als we met dit wat we nu hebben opgebouwd niks meer negen. Dus ik zeg bijna wordt vervolgd.